The breathing gets harder, even I know that. Yeah, a blank stares at blank pages. No easy way to say this. You mean well, but you make this. If you're on your way, I'm not gonna write you to stay. No way. If your heart is nowhere in it, I don't want it for a minute, babe. I walk the seven seas if I believe that there's a reason to write you a love song today. Fantastisch! Ben je blij dat het erop zit? Nee, ja, ik had nog wel 10 seconden langer willen zingen. Maar deze anderhalve minuut was prima om mee te beginnen. Ja. Marcel? Ja, ik hoor wel echt, denk ik, echt een vrouw, hoor ik. Dat, nou ja, dat, nee, maar nou, ik bedoel, goed. Niet een meisje of zoiets. Nee, oké. Okay, niet een meisje of zo. Een wat rijpere vrouw, Marcel, denk jij? Dat zijn jouw woorden. Maar wel een dat is toch heerlijk? Ja. Ik denk wel een stem die veel in de rookruimte heeft gestaan. Ja. Net als ik. Ja, we kennen jou natuurlijk van reisprogramma's. Wat, ja. Dit is iets compleet anders. Ja, maar dit is zo tof. Omdat dit is nu een kans om zo op hoge hakken te staan. De meeste mensen die kennen mij bezweet zonder make-up. En nu sta ik hier in hoge hakken. En ik vind het eigenlijk wel heel tof om zo eens hier te staan. Nou, heerlijk toch? Ja, mag je best wel klappen. Gerard. Ik vind dat je het heel goed gezongen hebt. Het is natuurlijk ook een liedje wat volgens mij niet helemaal in jouw genre past. Want jij bent meer jazzy georiënteerd. Dat klopt, ja. Op het einde hoorde ik je toch even die jazzy twist geven aan dit nummer. Ik doe mijn best hier, hè. Dus ik dacht, gooi er wat meer power in. Want ik denk dat er namelijk echt veel meer in jou zit. En dat komt eruit binnen nu en een paar weken in dit programma. En dat weet ik zeker. Oh, nou, dat is goed. Angela? Nou ja, je hebt een heel mooi stemgeluid. Maar dit is echt zo'n popliedje. Mm-hmm. En als je dan een beetje jazzy zangeres bent, dan zou ik gewoon daar nummers voor zoeken. Want dan zit je veel meer in je comfortzone. En dan zou je nog wel eens iedereen gewoon eventjes een poepje kunnen laten ruiken. Mm-hmm. Oké, okay. Dat vanuit België. Ja, graag. Je krijgt een fantastisch applaus van het publiek. Evie, dankjewel.